Het gemis van broeder Kees natuurlijk. Die afgelopen week is gestorven. Ik wil zeggen tot de Vera. Ja, wij als gemeente, wij voelen met u mee. Wij willen vandaag ook samen met u staan, samen met u zingen, samen met u bidden. Ook met uw familie natuurlijk. En laten zien dat wij één zijn in Christus. Amen. En aan de ene kant, wij voelen natuurlijk verdriet. Maar aan de andere kant is het natuurlijk ook zo dat hij nu bij de beste plaats eigenlijk heeft. Want onze God de Vader heeft een plaats voorbereid voor ieder die hem lief hebben. Amen. Dus met die liefde wil ik u allen vragen om te staan. En laten we een moment nemen om hem te aanbidden. Hij spreekt tot ons altijd, iedere dag. Amen. Hij spreekt door zijn woord, door de liederen, door omstandigheden. Maar soms is het nodig dat wij ook tot hem spreken. Dat wij onze zorgen uiten. Dat wij ons verdriet uiten. Waar we mee zitten. Want hij is degene die het allemaal kan dragen. Amen. Dan vraag ik u allen om open te staan. En leg alles naast u neer. Leg alles voor de voeten van de Heer. Amen. Laten we even een moment nemen om te bidden. Oh, mijn Vader Heer. Wij komen vandaag, oh Heer, met verdriet in ons hart. Wij komen vandaag met zorgen aan mijn Vader Heer. Heer, maar vandaag leggen we alles voor uw troon aan mijn Vader Heer. Alles offeren wij voor u aan mijn Vader Heer. Heer, ik bid, oh Heer, dat uw liefde mag neerdalen in onze harten. Dat het ons mag omringen als een dikke deken die ons vasthoudt. Zodat wij ons alleen maar kunnen richten op u vandaag. Zodat wij ons kunnen focussen op u. Dat onze gedachten vandaag door uw woord veranderd worden, mijn Vader Heer. Zodat wij alleen maar uw woord kunnen bedenken, kunnen voelen, ervaren en uitspreken. Dat alleen uw naam op onze lippen zal zijn. Uw naam, de enige naam, de naam van Jezus. Oh, halleluja. Just wanna speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. Zing het als een gebed. I just wanna speak the name of Jesus. Till every dark addiction starts to break. Declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Laten we heel krachtig zingen. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows.
We danken u, Heer. We danken u, Heer, voor de vrede die in ons leven is op dit moment, Abba Vader, Heer. Heer, we vragen om uw vrede dat het zal neerdalen in ons midden, Abba Vader, Heer. Dat het ons mag omhelzen, Abba Vader, Heer. Dat het ons mag verlichten deze morgen, Abba Vader, Heer. Dank u voor dit alles in Jezus' naam. Amen. Vraag of we dit keer in plaats van een high five, laten we elkaar, ik wou zeggen een brasa geven, dus eigenlijk even omhelzen. En zeg, de Heer houdt van u.
Worship His holy name. Sing like never before. Oh, my soul, I worship Your holy name. Bless the Lord, bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh, my soul, I worship Your holy name. Worship Your holy name. I worship Your holy name. I worship Your holy name. Hallelujah. Laten we klappen voor deze van de Heer. Halleluja. De Heer is echt in ons midden, amen. Het is goed dat wij dat voelen, dat wij dat ervaren en dat we het naar elkaar toe bevestigen. Als we de Heer aanbidden, het is ook om je eigen ziel te versterken. Om te erkennen, amen. Want het is niet altijd ups, het is ook vaak downs, amen. Dus daarom is het goed om uit je volle borst te zingen. Vorige keer hadden mensen gezegd dat dat een kenmerk van, goh, je zingt uit volle borst. Ja, het komt echt uit mijn tenen. Het komt uit je tenen. Soms heb je geen zin, maar je moet, amen. Bij wie komt het vandaag ook uit de tenen? Nou, als het niet zo is, gaan we gewoon staan en laat het uit je tenen komen. En laten we gewoon zeggen dat de Heer hier in ons midden is, amen. Laten we volle overtuiging gaan zingen. Voor degenen die het ook minder hebben, laten we voor hen ook gaan zingen. Dus zing 2 keer zo hard. Amen. En laten we gaan zingen, You are here in our midst. You are here, moving in our midst. I worship You, I worship You. You are here, working in this place. I worship You, I worship You. You are here, moving in our midst. I worship You, I worship You. You are here, working in this place. I worship You, I worship You. He's the waymaker, amen. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who You are. Spreek tot hem. Waymaker, miracle worker, promise keeper,
Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't feel it, you're working. Even when I don't see it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't see it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop. So hard as you come. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Soms voelen we het niet, Heer. Soms zien we het niet, Heer. Toch bent u daar. Toch bent u daar op die moeilijke tijden. En u bent ook op die goede tijden, Heer. Soms wanneer wij u vergeten. U bent daar. U bent daar, ook al beseffen wij het niet, Abba Vader, Heer. Leid in ieder van ons deze dienst verder, Abba Vader, Heer. Heer, als wij gaan voorbereiden op uw woord, Abba Vader, Heer, vragen wij u of u onze harten wilt voorbereiden. Opdat uw woord geplant zal worden in onze hart. Dat het een zaad zal zijn met uw DNA. Die in ons kan groeien. Dat het grip mag krijgen over ons leven. Zodat wij vrucht zullen dragen. En dat vrucht weer een zaad zal dragen. Die geplant zal worden in andermans hart. Die weer mag groeien. Die weer de vrucht mag dragen. Die weer gezaaid zal worden in een andermans hart, Heer. En ga zo door en zo door en zo door. Totdat wij alle kenmerken van u mogen hebben, Abba Vader, Heer. Nou, dan bidden wij, spreek tot uw dienstknecht. Wij verlangen naar uw boodschap, Abba Vader, Heer. Wij vertrouwen op u. We vertrouwen op u in ons leven. Sing allemaal gewoon mee. Jesus is mine. He's been my foreman in the fire, time after time. Born of His Spirit, washed in His blood, and what He did for me on Calvary is more than enough. I trust in God, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. I take submission, all is at rest. I know the author of tomorrow
heard and He answered. That's why I trust Him. That's why I trust Him. I sought the Lord and He heard and He answered. I sought the Lord and He heard and He answered. I sought the Lord and He heard and He answered. That's why I trust Him. That's why I trust Him. I sought the Lord and He heard and He answered. I sought the Lord and He heard and He answered. I sought the Lord and He heard and He answered. That's why I trust Him. That's why I trust in God, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. I trust in God. I trust in God, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. I trust in God. I trust in God, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. I sought the Lord and He heard and He answered. I sought the Lord and He heard and He answered. I sought the Lord and He heard and He answered. That's why I trust Him. That's why I trust Him. I sought the Lord and He heard and He answered. I sought the Lord and He heard and He answered. I sought the Lord and He heard and He answered. That's why I trust Him. That's why I trust Him. I sought the Lord and He heard and He answered. I sought the Lord and He heard and He answered. I sought the Lord and He heard and He answered. That's why I trust Him. That's why I trust Him. Oh, you are my Lord. I trust in You, Lord, and I worship You, Lord. Here we are, standing before You. We bless Your mighty name, Jesus. We love You, Lord. We love You, Lord. Mari kita diam sejenak. Kami datang ke tempat ini, Tuhan. Komen hier op deze plaats, Heer. Ja, Hanya satu tujuan, Tuhan. alleen maar met één doel. Terima kasih untuk berkat-berkat yang Kau berikan. Dank u wel voor alle zegeningen wat u gegeven heeft. Kami mau mengucap syukur Wij willen u danken. di mana penyertaan-Mu yang sempurna di dalam kehidupan kami. U bent aanwezig in ons leven. Di mana Engkau selalu menuntun kami. En u leidt ons altijd. Kami melihat semuanya ini. Dat zien wij allemaal. Dan kami rasakan, Tuhan, En dat voelen wij. kehadirat-Mu setiap hari, Uw aanwezigheid iedere setiap dag. detik, Iedere setiap minuut. menit, Iedere setiap minuut. jam, Ieder uur. bahkan di dalam pelayanan kami, En zelfs in onze bediening. dalam pekerjaan kami, Op ons werk. dalam usaha kami. En daar waar wij gaan werken. Terus Engkau menuntun kami, Tuhan. U leidt ons door en door. Terima kasih.
Dank u wel. Dan kami mau mengatakan kepadamu, En wij willen tegen u zeggen, Heer, I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing all the goodness of God. For your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing all the goodness of God. And all my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing all the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing all the goodness of God. Your mercy is running after me. Your goodness is running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after me. Your goodness is running after me. Your goodness is running after me. With my life laid down and surrender now, I give you everything. Your goodness is running after me. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, so I will sing all the goodness of God. I love you, Lord.
Kebaikan-Mu terus menyertai kami Tuhan. Uw goedheid is met ons, Heer. Terima kasih Bapa Dank u wel, Heer. untuk semuanya yang telah Kau perlakukan untuk kami Tuhan. Dat wat u voor ons heeft gedaan. Kami bangga mempunyai Bapa seperti Engkau. Wij zijn trots dat we zo'n vader mogen hebben net als u. Sungguh kami bangga Bapa. Wij zijn echt trots, Heer. Mari saudara-saudara kita angkat Broeders en roti ini zusters, tinggi-tinggi laten we dit brood hoog opheffen di hadapan Tuhan Yesus Kristus voor de Heer Jezus, yang telah menyelamatkan kita. die ons gered heeft. Kaulah segalanya bagi kami Tuhan. U bent alles voor ons, Heer. Kaulah harapan kami. U bent onze hoop. Engkaulah yang kami muliakan, U die wij verhogen. yang kami tinggikan, Die wij verhogen. yang kami besarkan. Die wij vergroten. Firman-Mu Korintus 11, Uw Korintus woord 1 ayat 11. in 1 Korintus 11 vers 23. Sebab apa yang telah kuteruskan kepadamu Wat ik u hierover al eerder heb verteld, telah aku terima dari Tuhan, heb ik van de Heer ontvangen. yaitu bahwa Tuhan Yesus pada malam waktu Ia diserahkan, In de nacht dat de Heer Jezus werd verraden, Ia mengambil roti, nam hij het brood. dan sesudah itu Ia mengucap syukur atasnya. Dankte God ervoor. Ia memecah-mecahkannya Hij brak het dan berkata, en zei, inilah tubuhku dit is mijn lichaam, yang diserahkan bagi kamu. dat ik voor u geef. Perbuatlah ini menjadi pengingat akan aku. Eet het geregeld als een herinnering aan mij. Mari sebelum kita makan, kita berdoa di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Voordat we gaan eten, zouden we samen bidden in de naam van Jezus Christus. Tuhan Yesus, Heer Jezus, pada waktu kami memakan roti sebagai tubuh lambang daripadamu, als wij dit brood eten, kami als teken van percaya, uw lichaam, geloven wij. kami percaya tubuh kami akan menjadi sehat dan kuat. Wij geloven dat ons lichaam sterk wordt en gezond. Mari kita makan di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Laten we eten in de naam van Jezus Christus. Mari kita angkat cawan ini tinggi-tinggi di hadapan Tuhan Yesus. Laten we dit beker hoog opheffen voor de Heer Jezus. Demikian juga Ia mengambil cawan. Hij nam de beker en zei, Sesudah makan Ia berkata, na het eten, cawan ini adalah perjanjian baru yang dimateraikan oleh darahku. deze beker is het nieuwe verbond dat wordt bekrachtigd met mijn bloed. Perbuatlah ini setiap kali kamu meminumnya, menjadi peringatan akan aku. Drink die geregeld als een herinnering aan mij. Sebelum kita minum, mari kita berdoa di dalam nama Tuhan Yesus. Voordat we gaan drinken, laten we bidden in de naam van Jezus Christus. Tuhan Yesus, Heer Jezus, pada waktu kami meminum dari beker ini, Tuhan, als wij uit deze beker gaan drinken, darah kami akan mengalir dengan sempurna. ons bloed zal volmaakt gaan stromen. Tidak ada sumbatan-sumbatan apapun juga. Er zijn geen belemmeringen. Darah ini terus mengalir kepada organ-organ di dalam tubuh kami ini, Tuhan. Het bloed zal alle organen volmaakt doorstromen. Sehingga organ yang ada di dalam tubuh kami bekerja dengan sempurna. Zodat alle organen volmaakt weer zullen gaan werken. Dan darah ini akan mengalir ke otak kami, Tuhan. En het bloed zal ook onze hersenen naar onze hersenen Sehingga toe gaan. otak kami ini penuh dengan hikmat daripadamu. Zodat wij die wijsheid van u mogen hebben. Di dalam nama Tuhan Yesus In Kristus. de naam van Jezus Mari Christus. kita minum, saudara. Laten we drinken. Mari kita berterima kasih kepada Tuhan. Laten we hem danken. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, thank you.
There is no one else like you, for you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. There is no one else like you. There is no Tidak ada yang seperti Engkau, Bapa. Er is niemand net als u, Terima Heer. kasih untuk semuanya ini, Tuhan. Dank u wel voor dit alles, Maka Heer. kami dapat membawa anak-anak kami kepadamu, Bapa. Wij brengen onze kinderen naar u Kau toe. berkati mereka, Bapa. U zegen alle kinderen. Dan pakai mereka sesuai En dengan gebruik kehendak-Mu, hem Tuhan. volgens uw wil. Kami percaya Wij geloven. Kau akan memakai mereka di mana mereka berada, Bapa. U zal hen gebruiken waar ze zijn, Ini doa Heer. kami untuk anak-anak kami, Dit is Tuhan. ons gebed voor de kinderen, Tutup Heer. bungkus mereka dengan darah-Mu yang kudus. Omring hen met uw heilig bloed. Lindungi mereka dengan tentara-tentara surga-Mu. Bescherm hen met de hemelse engelen. Malaikat-malaikatmu terus menyertai mereka. En de engelen zullen hun altijd blijven bij hun. Dan Roh-Mu yang kudus En de Heilige terus Geest, mengajar mereka. die zal je Dan verder gaan untuk leren. guru sekolah minggu, En ook voor de juffrouw van de membawakan zondagschool, firman-Mu Tuhan. die het woord zal gaan geven. Biarlah Heer. kata-kata yang keluar dari yang maha tinggi. Want alle woorden wat uit haar komt, die komt dan allemaal Di uit. dalam nama Tuhan Yesus Kristus. In de naam van Jezus Christus hebben we gebeden en gedankt. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Ada sukacita saudara-saudara? Is er blijdschap, broeders en zusters? Saudara-saudara diberkati oleh Tuhan. Zijn jullie gezegend door de Heer? Ini muka-muka yang diberkati. Er zijn gezegende gezichten. Coba lihat kiri kanan saudara-saudara. Kijk links en rechts. Coba lihat. Pandang. Kijk naar links en naar rechts. Pandang. Pandang muka-muka yang Kijk diberkati. naar je Amin. buurman of naar je buurvrouw. Haleluya. Halleluja. Walaupun keadaan kita lagi sedang tidak baik, Ondanks dat het niet zo goed gaat met tetapi ons. Tuhan ada saudara-saudara. Maar de Amin. Heer is er, broeders en zusters. Haleluya. Halleluja. Saudara-saudara, Broeders en zusters, saya teringat akan seseorang, ik denk aan iemand, seorang ibu, een moeder, dia mempunyai anak 5. die heeft 5 kinderen. Pada waktu dia membesarkan anaknya, Toen zij haar kinderen grootbracht, tiba-tiba ibu ini ditinggali oleh suaminya. plotseling heeft haar man haar verlaten. Ibu ini tidak tahu apa yang dia harus perbuat. Deze moeder weet niet wat ze moet gaan doen. Karena ibu ini taunya masak, jaga anak, cuci pakaian, cuci piring. Want deze moeder weet alleen maar van koken, en de kinderen opvoeden en afwassen. Jemput anak-anak, ambil anak-anak. Gaat de kinderen naar school brengen en de kinderen van school halen. Tapi untuk mencari uang dia tidak tahu sama sekali. Maar om geld te zoeken, dat weet ze helemaal niks van. Suatu
tantangan yang tiba-tiba datang kepada ibu ini. Het is een uitdaging voor deze moeder. Akhirnya ibu ini mengambil Uiteindelijk keputusan. heeft zij besloten, Setiap manusia yang iedere hidup persoon, ieder mens die selalu tidak jauh dari keputusan. Dus iedere mens die leeft, die is niet ver van een beslissing. Pasti kita akan menghadapi keputusan. We staan altijd voor een beslissing. We moeten iedere keer een beslissing nemen. Ada amin saudara-saudara? Is er amen, broeders en Siapa yang tidak zusters? pernah ngalami Wie heeft dat nooit untuk meegemaakt? mengambil keputusan? Om een beslissing te nemen. Pasti semua ya saudara-saudara. Zeker weten iedereen. Amin. Amen. Dan ibu ini akhirnya dia pikir, wow, 5 orang anak saya harus memberikan makan. En uiteindelijk zei deze moeder, ik moet 5 kinderen eten geven. Akhirnya dia pikir begini, En toen ging ze nadenken. di mana dia tinggal Daar waar ze woont, susah sekali untuk mendapatkan pekerjaan. is het heel moeilijk om werk te krijgen. Kerjaan banyak, Veel werk is er, tetapi maar bayarannya tidak mengizinkan untuk membiayai 5 anak. het loon is niet voldoende om 5 kinderen nog te verzorgen. Akhirnya ibu ini Uiteindelijk dia nekat untuk pergi ke luar negeri. heeft deze moeder besloten om naar het buitenland te gaan. Sampai di luar negeri saudara-saudara, Tot in het buitenland, broeders en zusters, dia ketemu teman sekolahnya. heeft zij dus haar schoolvriend of vriendin ontmoet. Tetapi di waktu dia ke luar negeri, Maar toen ze naar het buitenland dia ging, tinggalkan 5 anak ini. heeft zij deze 5 kinderen achtergelaten. Akhirnya ibu ini bekerja Uiteindelijk ging deze moeder werken di satu restoran, in een restaurant. cuci piring. Die ging afwassen, Karena biasanya di rumah cuci piring omdat ze gewoond was om af te wassen thuis. dan masak. En koken. Akhirnya ternyata bahwa waktu ibu itu bekerja di satu restoran, Uiteindelijk, toen zij in een restaurant werkte, habis dia cuci piring, nadat ze afgewassen heeft, tiba waktunya untuk pause. toen had ze daarna pauze. Waktu dia pause, dia masak saudara-saudara. Toen ze pauze had, ging zij koken. Karena dulu sering masak. Omdat ze vroeger veel gekookt heeft. Waktu dia masak, Toen ze ging koken, bosnya datang. kwam de baas. Dia cium sesuatu yang tidak pernah dia cium saudara-saudara. Hij rook iets wat hij nooit geroken heeft. Akhirnya Broeders bosnya en zusters. datang, dia katakan, En kamu de bos masak kwam apa? en die zei, Saya bilang, saya masak satu gerechten, dia bilang begitu. zij zei van ik ben Yang een gerecht aan biasa het saya maken. masak di rumah untuk anak-anak. Die ik gewoon ben om thuis te koken voor mijn kinderen. Bosnya cobain. De bos ging proeven Akhirnya wow, en rasanya saudara-saudara het smaakt heel goed. tidak pernah dia rasakan. Dat heeft hij dus nooit geproefd. Enak sekali. Heel erg lekker. Akhirnya bosnya bilang, oke, kamu bisa masak gerechten ini untuk restoran. Uiteindelijk zei de bos, je mag dit gerecht gaan koken voor het restaurant. Singkat cerita, Om verhaal kort te maken. tiap bulan dia dapat gaji, Ze ging naar huis, ze kreeg salaris. dia kirim untuk anak-anak. Toen heeft ze dat naar haar kinderen toegestuurd. Waktu seorang ibu ini libur, Toen zij vakantie had, of biasanya di vrij restoran was. dapat 2 hari Senin sama Selasa ya saudara-saudara. Meestal is het zo dat je maandag en dinsdag vrij bent in het restaurant. Atau Selasa Rabu. Of dinsdag, woensdag. Dengan pengorbanan seorang ibu, Met de toewijding van de moeder dia harus meninggalkan 5 anak. heeft zij dus haar 5 kinderen moeten achterlaten. Sebulan, 2 bulan, 1 maand, 2 maanden, 3 bulan. 3 maanden. Akhirnya ibu ini ketemu lagi teman sekolah yang dulu, saudara-saudara. Uiteindelijk heeft ze weer deze schoolvriend of vriendin weer ontmoet. Kebetulan sekali Het is echt een toeval. temannya kerjanya di pemerintah. En deze vriend of vriendin die werkt bij de gemeente. Dan temannya ini sudah sendiri. En deze vriend of vriendin die was alleen. Dengan tidak sengaja,
Dus per ongeluk. Dan tidak ada tumbuh mengasihi En geen bijbedoelingen om lief te hebben. karena ibu ini mengingat akan anak-anaknya. Want deze moeder die dacht aan haar kinderen. Akhirnya seorang ibu ini menikah dengan seorang suami. Uiteindelijk is ze dus getrouwd met deze vriend. Karena pengorbanan seorang ibu kepada anak. Dit is doordat zij dus voor de kinderen alles wil gaan geven. Singkat cerita, Om het verhaal kort te maken. akhirnya anak-anak bisa dapat datang ke luar negeri di mana ibu itu tinggal. Uiteindelijk kunnen deze kinderen allemaal mee naar het land waar die moeder is. Dan pagi hari ini Bevindt. En vanochtend, tema saya adalah mijn thema is: pengorbanan adalah bukti cinta yang murni. dus opoffering is het bewijs van ware liefde. Kita bisa baca di firman Tuhan. We kunnen het lezen in het woord. Yohanes 15 ayat 13. In Johannes 15 vers 13. Tidak ada kasih yang lebih besar daripada kasih seorang yang memberikan nyawanya untuk sahabat-sahabatnya. Niemand heeft grotere liefde dan dat hij zijn leven inzet voor zijn vrienden. Amin, saudara-saudara. Amen. Ada amin, saudara-saudara? Apakah saudara kadang-kadang berpikir atau pernah mengalami pengorbanan? Hebben jullie ooit erover nagedacht? Of hebben jullie dat ooit meegemaakt, deze toewijding? Mungkin bukan pengorbanan seperti seorang ibu ini, Misschien geen toewijding net als deze moeder, tetapi seorang pengorbanan. maar een soort toewijding. Saudara ingin membantu orang U bent van plan om iemand te helpen. sampai waktu yang saudara punya, Zelfs de tijd die je hebt, saudara singkirkan. heb je er opzij gelegd. Dan waktu saudara berikan kepada teman saudara. En die tijd geef je dus aan je vriend of vriendin. Atau saudara-saudara memberikan waktu kepada orang yang saudara-saudara mau tolong. Of je geeft dan die tijd aan iemand die je wil gaan helpen. Next. Saudara yang kasih Tuhan, setiap dari kita pasti pernah mengalami arti pengorbanan. Geliefde broeders en zusters van God, ieder van ons heeft ongetwijfeld de betekenis van offer ervaren. Seorang ayah Een vader bekerja bertanggung jawab untuk anak-anaknya. die werkt en heeft dus moet voor zijn kinderen gaan zorgen. Is verantwoordelijk voor zijn kinderen. Dari pagi sampai sore. Vanaf 's ochtends tot 's middags. Kadang-kadang dia overwerken sampai malam. Af en toe moest hij overwerken tot 's avonds. Kadang-kadang dia harus 5 sampai 6 hari bekerja. Af en toe moet hij 5 tot 6 dagen verder gaan Hanya werken. satu pengorbanan untuk anak-anaknya. Het is een opoffering voor zijn kinderen. Siapa yang tidak mengalami di sini? Wie heeft niet Of meegemaakt yang hier? belum mengalami? Of die nog niet heeft Yang meegemaakt? belum mengalami, welcome. Die nog niet heeft meegemaakt, jullie zijn welkom. Satu pengorbanan seorang ayah atau seorang ibu, Een opoffering van een vader of van een moeder. ini adalah dasar dari Tuhan Yesus Kristus. Dit is eigenlijk de basis van onze Heer Jezus. Satu pengorbanan dari Tuhan Yesus. Een opoffering van de Heer Jezus. Dia memberikan nyawanya untuk kita semua. Die zichzelf heeft gegeven aan ons. Die Pada zijn waktu leven heeft dia gegeven. memberikan pengorbanan, Toen hij die opoffering gaf, dia tidak pernah melihat apa yang saudara lakukan. heeft hij nooit gezien of gekeken wat jullie aan het doen Dia zijn. tidak pernah mengingat-ingat apa yang saudara lakukan. Hij denkt er nooit aan van wat jullie hebben gedaan, Karena ada tujuan. want hij heeft één doel. Yohanes 3 ayat 16. In Johannes 3 vers 16. Karena begitu besar kasih Allah terhadap dunia ini, Want zo groot is de liefde van de Heer naar deze aarde, sehingga dia memberikan anaknya yang tunggal. dat hij dus zijn enige zoon heeft gegeven. Wow, dat is een powerful, saudara. Dus krachtig, broeders en zusters. Dasar dari pengorbanan itu De basis van de hele opoffering sampai is sekarang tot nu toe kepada ayah dan ibu. naar de vader en de moeder. Pengorbanan seorang ibu
Een opoffering van een yang moeder selalu tertekan, die altijd onder druk was. tetapi dia tetap berdiri Maar zij bleef staan. hanya untuk pengorbanan seorang anak. Alleen maar voor een opoffering van een kind. Dan saya percaya En ik geloof, dalam pengorbanan yang Tuhan Yesus Kristus berikan kepada kita, voor de opoffering die de Heer Jezus aan ons heeft gegeven. saudara-saudara, kita harus beseffen Ja, wij moeten beseffen, bahwa broeders en ini zusters, asalnya dari Tuhan Yesus. want dit is eigenlijk dus de bron is eigenlijk de Heer Jezus. Pada waktu Tuhan Yesus mengambil keputusan untuk menjadi korban, Toen de Heer Jezus dus besloten heeft om als offer, zeg maar, Tuhan Yesus Zijn. tidak tanggung-tanggung, saudara-saudara. heeft hij dus alles achtergelaten. Dia fokus Ja, hij heeft zich dalam gefocust pengorbanan ini. in deze opoffering. Dia koneksi terus dengan Tuhan Bapa di surga. Hij ging door maar met de Heer, met zijn vader heeft hij altijd een verband. Pengorbanan saudara-saudara yang saudara lakukan, De opoffering wat jullie dus aan het doen zijn, ingat, denk eraan, jangan ragu-ragu. dus niet twijfelen. Jangan ragu-ragu. Nooit twijfelen. Jangan ragu-ragu. Niet twijfelen. Karena pengorbanan Want de opoffering adalah cinta yang betul-betul. is de ware liefde. Pernah jatuh cinta, saudara? Zijn jullie ooit, Apa yang saudara lakukan wat hebben jullie gedaan? pada waktu jatuh cinta? Wat hebben jullie gedaan toen jullie verliefd waren? Saudara-saudara, Broeders en zusters, saya di Jakarta. toen ik in Jakarta was, Kalau istri saya ke Bali, als mijn vrouw naar Bali gaat, saya teringat-ingat terus denk ik constant aan haar. waktu kita masih sekolah. Toen wij nog naar school gingen. Ada study tour, betul? Ja, er was een studietour. Saking cintanya ikut di belakang bus, saudara-saudara, naik motor. Omdat ik haar zo lief heb, ging ik achter de bus aan met mijn motor. Op mijn motor. Pengorbanan cinta, saudara-saudara. Opoffering van de liefde. Benar, saudara-saudara? Is het waar, broeders en zusters? Ja. Sesuatu yang kita mau inginkan, Iets wat wij verlangen. pengorbanan terjadi. De opoffering komt. Waktu saya bercinta sama istri saya, saudara-saudara, Toen ik mijn vrouw lief had. rupa-rupanya dia senang itu pop panda. Oh, zij houdt van panda poppetjes. Ya. Saya kerja, saudara-saudara, untuk mengumpulkan uang untuk membeli satu pop itu, saudara-saudara. Ik ben gaan werken om zo'n panda poppetje te kunnen kopen. Satu pengorbanan. Dat is een opoffering. Karena apa? Waarom? Karena cinta. Door de liefde. Amin, saudara-saudara. Amen. Pernah nggak, saudara-saudara? Hebben jullie dat ooit meegemaakt? Pernah toh. Ik denk het wel, ja. Kalau yang nggak pernah sih, wah, saya nggak ngerti juga itu. Als jullie het nooit hebben meegemaakt, daar ben ik een beetje verbaasd over. Kita mengasihi perempuan yang kita cintai, saudara-saudara. We hebben iemand lief, een vrouw lief. Pengorbanan mulai ada timbul di dalam hati kita. Die opoffering Dan komt in pikiran onze kita, hart saudara. en in onze gedachten. Apapun yang dia mau pasti saudara kerjakan, betul? Wat zij ook of hij wil, ga je dat doen. Karena dia mencintai sesuatu. Want zij heeft iets lief, zeg maar. Of zij wil iets hebben. Ratna pernah? Pengorbanannya apa, saudara? Kalau saya boleh tanya. Banyak kan, satu aja banyak. Mungkin Ratna menunggu sang suami, ya toh, Misschien wacht Ratna op Henk. mau dijemput dengan sang suami. Dat Henk haar op gaat halen. Sebetulnya jam 1. Misschien was het om 1 uur. Tapi broeder Henk datang jam 2. Maar broeder Henk kwam om 2 uur. Saking cintanya, saudara-saudara, Omdat ze hem zo lief heeft. tidak lihat lagi jam. Keek ze niet meer naar haar klok. Dia tidak pikir lagi, wah gua udah tunggu lama. Tidak. Nee, ze zegt, ik wacht eens. Begitu broeder Henk keluar dari stasiun, saudara-saudara, Broeder Henk uit het station kwam. Ratna langsung peluk. Ratna omhelst hem gelijk. Padahal 1 jam nunggu, saudara-saudara. Ondanks dat ze 1 uurtje heeft Karena moeten wachten. cinta, Door de liefde. mengasihi, Liefhebben tidak melihat lagi
apa yang dikerjakan. Kijk je niet meer wat er is Atau dia gebeurd. harus nunggu 1 jam. Of ze moet wachten 1 uurtje. Saudara-saudara saya, saudara-saudara, Broeders en zusters, ik, saking istri saya cinta sama saya, omdat mijn vrouw mij zo lief heeft, saya pergi ke Belanda, dia ikut, saudara-saudara. ik ben naar Nederland gegaan. Zij is met mij meegekomen. Cinta, Liefde, pengorbanan yang ada. opoffering is er. Yohanes 3 ayat 16. Karena Yohanes. begitu besar kasih Allah terhadap dunia ini, Zo groot is de liefde van onze Vader. dia serahkan anaknya kepada Dat Hij zijn kita. enige zoon heeft gegeven Dia aan tidak ons. pikir lagi apa yang terjadi nanti. Hij denkt niet meer wat er zal gaan gebeuren Tapi karena later. dia mengasihi dunia ini, Maar omdat Hij de wereld lief heeft, sampai dia tembus, totdat Hij dus dia lakukan. heeft Hij zijn enige Dan zoon gegeven. pengorbanan ini, saudara-saudara, En deze opoffering, broeders en zusters, tidak ada yang dapat mengalahkan. niemand kan het overwinnen. Setan pikir dalam pengorbanan lu masuk di dalam kuburan. De duivel denkt van, als je zo'n opoffering hebt, dan ga je het graf in. Tetapi si setan tidak tahu bahwa dalam pengorbanan Tuhan Yesus Kristus dia ambil kunci kematian. Maar de duivel weet niet dat de opoffering van de Heer Jezus om dood te gaan, dat Hij dus de sleutel van de dood heeft meegenomen. 3 hari 3 Tuhan dagen Yesus bangkit. is de Heer Jezus daarna opgestaan. Pengorbanan saudara Jullie opoffering, pada waktu saudara mengasihi, toen jullie lief hebben, ada dampaknya, saudara. dat heeft dus Karena gevolgen. pengorbanan yang betul-betul mencintai, Want de echte opoffering, yang mengerti tentang pengorbanan, die begrijpt over opoffering, dampaknya Tuhan, saudara-saudara akan memetik buahnya itu, saudara-saudara. jullie zullen dus de vruchten ervan gaan plukken. Saudara akan melihat anak-anak saudara, Jullie zullen dus jullie kinderen gaan zien. damai sejahtera sukacita. Blijdschap en de vrede Karena satu pengorbanan. door één opoffering. Jadi jangan pikir, kadang-kadang kita saudara-saudara, Af en toe, broeders en zusters, aduh Tuhan, apalagi yang harus saya korbanin. Heer, wat moet ik nog opofferen? Jawabannya gampang, Het saudara. antwoord is heel makkelijk. Next. Jawabannya itu gampang sekali. Het antwoord is heel makkelijk. Bahwa pengorbanan adalah cinta mula-mula. Dat een opoffering is eigenlijk het beginsel van de liefde. Kadang kita rela lelah demi keluarga. Soms zijn we bereid om moe te zijn voor ons gezin. Kadang kita rela diam demi menjaga kedamaian. Bereid om stil te zijn om de vrede te bewaren. Next. Rela memberi walau kita sendiri kekurangan. Bereid om te geven, ook al schieten we zelf tekort. Pernah nggak saudara-saudara? Hebben jullie dat ooit meegemaakt? Padahal ini udah kurang, Je hebt zelf minder, tapi weinig, toh kita mesti opsai lagi untuk kasih orang. maar we moeten toch opzij leggen voor de anderen. Dan seringkali di tengah semua itu kita bertanya, En vaak vragen we ons te midden van dat alles af. Tuhan, mengapa aku harus terus berkorban? God, waarom moet ik blijven offeren? Mengapa aku terus berkorban? Waarom moet ik blijven offeren? Pernah nggak ada di dalam otak saudara? Hebben jullie dat ooit erover nagedacht? Kenapa gua harus begini terus? Waarom moet ik Gua zo harus verder terus gaan? melayani. Waarom moet ik constant gaan dienen? Aku harus melayani. Ik moet gaan dienen. Tuhan datang bukan untuk dilayani. De Heer is gekomen niet om bediend te worden. Tuhan datang untuk melayani. Hij komt om te dienen. Dalam pengorbanan saudara In jullie opoffering, yang pusatnya dari Tuhan Yesus, waar de kern Heer Jezus is, yang Anda saudara-saudara sedang lakukan. die wat jullie al gedaan hebben. Ingat di sini. Denk eraan. Jawabannya adalah Het antwoord is, karena kasih yang sejati selalu terbukti lewat pengorbanan. omdat ware liefde altijd bewezen wordt door offer. Ada amin saudara-saudara? Is er amen, broeders en zusters? Dengan pengorbanan saudara,
met jullie offer. Dan itulah kasih sejati. En dat is dus de ware liefde. Tuhan Yesus sebetulnya kasih lihat kita semua. De Heer Jezus laat ons eigenlijk zien. Dikasih show sama Tuhan Yesus Kristus. Bahasa kasarnya gitu ya. Dus eigenlijk is het zo dat hij een show heeft gegeven aan ons. Tetapi pengikut-pengikutnya, Maar zijn volgelingen, orang-orang Roma tidak mengerti itu semua. de Romeinen, begrepen dat niet. Orang-orang Romawi masih terus suruh dia di atas salib. De Romeinen willen hem nog altijd gaan kruisen. Orang-orang Farisi bilang, salib dia. De Farizeeërs zeggen van, kruisigt hem. Padahal mereka menyatakan bagaimana mujizat-mujizat yang terjadi. Terwijl ze hebben gezien wat voor wonderen hij heeft gedaan. Tetapi tetap tidak melihatnya, saudara. Maar desondanks hebben ze dat niet gezien. Dan saya mau buka pikiran saudara. Waar wij dus een opening willen maken in die Pengorbanan gedachten. ini adalah mujizat, saudara. Is dat deze opoffering eigenlijk een wonder is, broeders en Jadi zusters. jangan pernah pikir, gua kok mesti terus jadi korban. Jullie moeten niet gaan denken, waarom moeten we iedere keer gaan offeren? Ingat, Denk eraan. pengorbanan adalah kasih yang sejati selalu terbukti lewat pengorbanan. Alles, de liefde is te zien langs de opoffering. Amin, saudara-saudara. Amen. Next. Sedikit lagi. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini sehingga ia telah mengaruniakan anak-anaknya yang tunggal. Want al zo lief heeft God de wereld gehad, dat hij zijn enige zoon. Apakah pengorbanan ini hanya tercatat di dalam Yohanes 3 ayat 16? Is deze opoffering alleen maar geschreven in Johannes 3 vers 16? Apakah hanya ini teori? Is dit alleen maar een theorie? Tidak, saudara-saudara. Nee, broeders en Tetapi zusters. ini adalah praktek. Dit is wat je moet praktiseren. Praktek. Dit is de praktijk. Pengorbanan adalah praktek, saudara-saudara. Opoffering is een praktijk. broeders en Saudara-saudara ada di zusters. sini karena pengorbanan saudara. Jullie zijn hier allemaal door jullie opoffering. Bangun pagi-pagi Vroeg opstaan. untuk menyiapkan sesuatu, Om iets klaar te untuk maken. datang ke gereja. Om naar de kerk Ada te satu gaan. pengorbanan yang saudara telah berbuat. Er is een opoffering wat je hebt gedaan. Dan biarlah pengorbanan ini yang benar-benar, saudara-saudara. En dit is dan ook de ware opoffering, broeders en Jangan zusters. anggap sepele Jullie pengorbanan moeten dat saudara. niet zo licht gaan vatten. Karena di belakang pengorbanan Want achter deze opoffering ada damai sejahtera, sukacita. is de vrede, is de blijdschap. Mungkin satu pengorbanan Misschien is een opoffering pada waktu kita dicaci maki, als wij dus vernederd worden, kita tetap diam. blijven wij stil. Pada waktu kita terus disalahkan, Als wij dus iedere keer verloochend worden, kita tetap diam. blijven wij stil. Kita mengerti tentang pengorbanan. Wij begrijpen over deze opoffering. Waktu kita disalahkan terus, Als men ons dus iedere keer de schuld kita geeft, ditekan terus. als wij iedere keer Tetapi onderdrukt karena kita worden, tahu pengorbanan itu, maar omdat wij weten wat opoffering is, kita datang untuk merendahkan diri kepada orang itu. wij komen om nederig te zijn bij deze persoon. Damai sejahtera yang akan turun. De vrede zal komen. Bukan hanya untuk saudara, Niet alleen maar voor u, bukan hanya untuk orang itu, niet alleen maar voor die tetapi di andere persoon, sekeliling saudara. maar voor iedereen daaromheen. Pengorbanan De opoffering adalah cinta yang sejati. is eigenlijk de ware liefde. Dan itu ingat, kalau saudara berkorban, Dus denk eraan, als dimanapun je dus juga iets gaat saudara, offeren, waar je ook bent, apakah itu untuk gereja, is het voor de saudara kerk, bekerja untuk gereja, jullie hebben gewerkt voor atau de kerk, saudara bernyanyi, of jullie gaan zingen. ingat pengorbanan ini saudara-saudara. Denk aan deze opoffering, broeders Seorang en zusters. memberikan korban kepada Tuhan. We geven dus een opoffering naar de Heer toe. Dan itulah perpuluhan saudara. En dat is jullie tiende. Inklusif. Bukan hanya tenaga. Niet alleen maar je kracht, Bukan hanya uang niet saudara-saudara. alleen maar geld, broeders Tapi en zusters. pengorbanan yang Maar- saudara-saudara lakukan di dalam kehidupan saudara.
De opoffering die je in je leven hebt gemaakt. Apakah itu di dalam keluarga saudara? Is het in je gezin? Ingat ini saudara-saudara. Denk aan dit, Karena broeders en saya zusters. percaya Want ik geloof, seorang ayah pasti mempunyai pengorbanan. een vader heeft zegen, zijn opoffering. Seorang ibu pasti mempunyai pengorbanan. Een moeder heeft zeker de opoffering. Ada amin saudara-saudara? Is er amen, broeders en zusters? Karena percaya En jullie geloven bahwa keluarga, dat een gezin, bahwa itu adalah ciptaan Tuhan. dat is dus de schepping van de Heer. Tuhan menciptakan Adam dan Hawa. De Heer heeft Adam en Hawa en Eva Penuhilah geschapen. bumi ini. Gaat dit aarde volmaken. Satu keluarga yang dibentuk oleh Bapa di surga. Een gezin die door de Vader in de hemel heeft Dan dia geschapen. tidak pernah meninggalkan begitu saja. Zal hij zo niet Lu mau ada zomaar problemen, achterlaten. lu nggak ada problemen. Dia tidak pernah meninggalkan kita. Heb je problemen of andere problemen, hij zal jullie nooit verlaten. Mujizat demi mujizat Wonderen en na wonderen akan zal hij terjadi di geven. dalam keluarga yang mengandalkan Yesus Kristus. Die wonderen zullen dus ook gaan gebeuren voor degene of voor de gezinnen die Jezus, die Pertama kali Tuhan Yesus Kristus de eerste wonder wat de Heer mujizat. Jezus heeft gemaakt adalah di pesta perkawinan is bij de trouwfeest in Canaan. di Kana. Amin saudara-saudara. Amen, broeders en Jadi zusters. ingat, Jadi denk saya eraan, mau memberikan ini ik geef jullie dit karena satu pengorbanan seseorang, door een opoffering van één persoon. dunia mempunyai damai sejahtera. Heeft de wereld de vrede. Pengorbanan seorang ayah, Opoffering van een vader. keluarga akan damai sejahtera. Het hele gezin. zal Ada amin, vrede saudara-saudara? hebben. Is er amin, broeders en Tuhan zusters? Yesus memberkati saya. Jezus zegent jullie. Saya undang singer dan kasih yang sempurna telah ku terima darimu, bukan karena kebaikanku, hanya oleh kasih karuniamu kau pulihkan aku, layakkanku untuk dapat memanggilmu Bapa. Kau beri yang ku pintai saat ku mencari, ku mendapatkan
terima kasih untuk firman-Mu Tuhan, Vader, wij danken u voor het woord. yang selalu membuka pikiran kami. Die ons gedachten altijd openen. Kadang-kali kami berpikir, kenapa kami harus menjadi korban terus Tuhan. Iedere keer vragen we ons af waarom we moeten gaan offeren. Selalu kami harus menjadi korban. Iedere keer moeten we een offer zijn. Tetapi kami tahu sekarang Maar Tuhan, wij weten nu, Heer, pengorbanan een opoffering adalah kasih yang sejati. is eigenlijk de ware liefde. Kasih-Mu yang mula-mula yang mengajar kami Tuhan. Uw liefde van het begin die ons leert. Yang kami dapat dari Roh Kudus. Die wij dus ontvangen hebben van de Heilige Geest. Dan kami mau terima Tuhan. Wij ontvangen dat, Apa Heer, arti dalam pengorbanan ini Bapak? dat wat we dat een offering is. Karena Engkau telah berkorban untuk kami semua. Wat u heeft geofferd voor ons, Heer. Sehingga Engkau memberikan kemenangan untuk kami. Zodat u de overwinning voor ons heeft gegeven. Dari kematian kami Tuhan. Van onze dood. Terima kasih Bapak. Dank u wel, Vader. Terima kasih Tuhan Yesus Kristus. Dank u wel, Heer Terima Jezus. kasih Roh Kudus. Dank u wel, Heilige Ajar Geest. kami terus. Leer ons verder. Sehingga kami terus berjalan bersama Engkau. Dat we verder met u gaan wandelen. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus. In de naam van Jezus Christus. Halleluja. Amin. Amen. Dat stappen gegeven inderdaad. Ja, laten we gaan bidden voor onze voorganger. En laat onze handen uitstrekken. Dank u, Vader Heer, dat u uw dienstknecht heeft gebruikt om te spreken tot ons, o Heer. Om te spreken over de offeranden en het offer dat u heeft gebracht. En zo ook de offer die wij aan u weer teruggeven, Abba Vader. Onze tijd, ons geld, ons leven, Abba Vader. Maar bidden, o Heer, dat het alles tot u mag opstijgen als een welgevallig offer. Dat heerlijk ruikt, o Abba Vader, Heer. Heer, we bidden, o Heer, wilt u hem zegenen in alles wat hij doet. Dat alles wat zijn handen aanraken, o Heer, dat het gezegend zal zijn, Abba Vader, Heer. Dat het woord dat hij zal spreken, dat het rechtstreeks van u zal komen. Dat hij u mag leven, dat hij u mag ademen. Dat hij ook als een paraplu mag zijn. Niet alleen voor deze gemeente, maar ook voor zijn gezin, voor zijn vrouw, voor zijn kinderen, voor zijn kleinkinderen. Voor de schoonfamilie, Abba Vader, Heer. Dat hij een voorbeeld zal zijn, o Heer, voor velen. Heer, dat hij uw zaad mag planten, o Heer, overal waar hij komt. Want overal waar zijn voeten zullen streden, Abba Vader, Heer, dat is heilige grond. Dat is een territorium wat hij voor u overwint, Abba Vader, Heer. Bid ook, Heer, dat hij nooit iets tekort zal komen, Abba Vader, Heer. Dat hij uw woord zal kunnen blijven brengen zonder enige tekortkoming, Abba Vader, Heer. We danken u voor dit alles. In Jezus' naam. Halleluja. Amen. Voordat ik overga op de mededelingen, wil ik toch, wat zal ik zeggen, een korte getuigenis, misschien een kleine aanvulling op wat Sherry vorige week had gezegd over mij. Dat was eigenlijk vanuit haar hart gesproken, maar dat is natuurlijk het beeld hoe zij het ziet. Ik wil ook een beetje vertellen over mijn perspectief. Wij kennen elkaar natuurlijk echt al jaren. Maar hoe zij mij kenden, ik was altijd onder de paraplu van mijn ouders. Omringd door mijn broers. Ik vertrouwde op hen, ik bouwde op hen. En als ik daar stond, ik bouwde ook echt op de gemeente om ons heen. Ik hoefde ze alleen maar aan te kijken en dan was het zeg maar goed. Maar nu, tientallen jaren later, ik ben een volwassen vrouw. Ik maak mijn eigen keuzes. En het feit dat ik hier mag staan. Ja, ik geloof dat het niet is omdat ik nou zo geweldig ben of vanwege mijn ervaringen. Maar wat ik zie, het raakvlak wat ik heb met deze gemeente is, we geven allemaal vanuit onze tekortkomingen. We zijn niet allemaal perfect, maar wat we geven alles. Eigenlijk net zoals dat is die weduwe die eigenlijk alleen maar een paar centen had. En andere mensen zagen van, ze geven maar een paar centen. Maar dat was alles wat ze had. En dat is iets wat ik ook terugzie in mijn gemeente. In deze ik zeg wel gelijk mijn gemeente. Maar wat ik zie in deze gemeente. Wat zo reflecteert dat mij aantrekt. Ik weet niet of jullie wel eens bijvoorbeeld in een stadion zijn geweest.
specifiek Feyenoordstadion. Toen ik daar de eerste keer kwam, jullie denken, waar gaat het over? Maar ik kom tot mijn punt. Toen ik daar de eerste keer kwam, ik was met mijn collega's, ze hadden een business seat card. En ik kwam daar en eigenlijk een beetje totaal onvoorbereid, maar dat was een soort van introductie van, ik moest met die mannen mee, hoe dan ook. Dus ik ging mee en op een gegeven moment ze scoorden. En ik bleef zitten en ze keken mij aan van, ja, je gaat toch niet blijven zitten? Ga staan, ga meezingen. En hoe, ja, ik ben niet echt in andere stadions geweest, maar in het Feyenoordstadion specifiek, als je hoort hoe die mensen met hart en ziel echt juichen en zingen, de hele tribune trilt. Maar ik voel zoiets, voel ik ook hier. Gewoon, je hoeft, ik zie dat alles is in balans hier. Iedereen geeft vanuit de tekortkoming. Renski, die is gewoon, ja, wat is het? Is die nou zinger? Is die nou drummer? Is die nou, speelt die nou toetsen? Maar hij geeft alles. En dat is ook met ieder van jullie. Jullie geven ook alles. Dus ik wil alleen maar zeggen van, niets is wat het lijkt. Kijk niet naar mij, maar kijk gewoon naar wat heb ik te brengen en geef gewoon alles. Dus ja, dat wilde ik alleen even teruggeven. Dus, de mededelingen. Laten we gaan bidden voor de tiende en de collecte. Wat ik eigenlijk daarvoor wil zeggen, offeranden. In het Oude Testament offerden we, zeg maar, dieren. En wij kunnen onszelf offeren. Maar de beste offeranden is nog altijd gehoorzaamheid. Dus daarom, ik wil iedereen danken die, laten we gewoon bidden. Heren, dank u wel, Heer, voor de gehoorzaamheid en eenheid hier in deze gemeente. Dat we trouw zijn in het geven van onze tiende en onze offeranden, o Heer. Ook al geven wij uit tekortkoming, o Heer, wij geven uit gehoorzaamheid aan u en trouwheid aan u. Daarom, Heer, u kent ieder van ons, wilt u in ieder van ons zegenen in alle overvloed, o Heer. 10-voudig, 40-voudig, ja, u kent het rekensommetje. We bidden, Heer, dat u ieder van ons zegent, o Heer, zodat het huis niks tekort komt en dat wij ook een zegeningen kunnen zijn voor andere mensen. Dank u nu daarvoor. Halleluja. Amen. Volgende week is er weer een dienst hier om 10 uur. Dan zullen we een gastspreker hebben. Dat is pastor Jantje Hauriza. Het is een Molukse naam, maar hij woont in Manado. Die week daarop hebben we nog een dienst met nog een gastspreker. En dat is pastor Mel Atok. Ook weer om 10 uur, gewoon hier. Neem uw vrienden, familie, kennissen, buren, etc. mee. Dan, we zouden op vrijdag 10 oktober dus een bidstond of Kom 100 hebben. Maar die is afgelast. En die wordt daarmee verplaatst naar vrijdag 17 oktober om 7:30. En het adres is Olifijn 536 in Dordrecht. Dan zie ik dat we ook een jarig hebben gehad, broeder Marco. Ik ken nog niet alle namen hoor, maar welke gezichten. Dus broeder Terry, wilt u voordoen? Ik? Oké, is dat goed? Laten we onze handen uitstrekken. Heren, we danken u, Heer, voor broeder Marco. We danken dat hij hier is, dat hij u zoekt, Abba Vader, Heer. En we danken u, Heer, voor een levensjaar erbij, o Heer. U kent zijn hart, u kent zijn verlangens, Abba Vader, Heer. Ik bid, o Heer, dat uw woord altijd in zijn hart mag zijn. En dat het mag schijnen in zijn leven. Dat het richting zou geven in alles wat hij doet, Abba Vader, Heer. Want uw woord zegt dat uw woord een licht is op ons pad, o Heer. En dat bidden wij voor hem. Heer, ik bid, o Heer, dat uw zegeningen altijd over u mag zijn. Want de zegeningen van Abraham, Isaac en Jacob, die zijn voor ons, Abba Vader, Heer. Heer, ik zegen, o Heer, dat overal waar hij naartoe gaat en zijn voeten zullen betreden, o Heer,
dat uw gunst met hem zal zijn. Dat mensen door zijn leven heen zullen zien en erkennen dat hij uw zoon is. Heer, dat mensen overtuigd mogen zijn van u. Dat zij u mogen leren kennen door zijn leven heen, Abba Vader, Heer. Ik bid ook, o Heer, dat het komende jaar, dat hij een jaar vanaf nu, dat hij een totaal ander mens zal zijn, Abba Vader, Heer. Omdat hij steeds meer van u mag ontvangen, van u mag leren, van u mag uitdragen, Abba Vader, Heer. Dat hij volgend jaar op dit tijdstip in de spiegel kijkt en denkt, hé, ik ben veranderd. Ik ben veranderd omdat ik meer en meer lijk op mijn schepper. Wij danken, o Heer, voor dit alles. In Jezus' naam. Amen. Oh, het is nog even wennen hoor. Maar dan zijn er ook een aantal mensen die met vakantie gaan. Broeder René en zuster Debbie, zijn die aanwezig? Nou, dan mag u naar voren komen. En Timothy en Aya, die gaan ook met vakantie. En zullen we dan ook gelijk, anders moet ik elke keer bidden, afsluiten. Dan gaat er ook nog iemand terug naar Indonesië en dat is tante Cecile. Oh ja. Saudara, mari kita arahkan tangan kita kepada mereka. Laat onze handen naar hen uitstrekken. Tuhan, terima kasih untuk hari yang indah ini Tuhan. Heer, dank u voor deze mooie dag. Bahkan penyertaan-Mu yang sempurna, Voor uw aanwezigheid die volmaakt is. sehingga Engkau memberikan berkat-berkat kepada Sisil selama dia ada di Belanda Tuhan. Dat u de zegening heeft gegeven aan Cecil zolang ze in Nederland is. Engkau yang mencukupi segala keperluan Sisil selama Sisil ada di Belanda Tuhan. U heeft haar tekortkomingen allemaal vervuld zolang ze hier was, Heer. Kesehatan Engkau jaga. U heeft gewaakt over haar Bahkan gezondheid. kekuatan Engkau berikan kepada En u dia. heeft haar kracht gegeven. Biar kalau waktu besok dia kembali ke Indonesia En als ze morgen terugkeert naar Indonesië, dengan kekuatan dan kesehatan yang Kau berikan, met de kracht en gezondheid die u haar heeft sehingga dia gegeven, menjadi berkat di keluarganya Bapak. opdat zij een zegen mag zijn voor haar Bahkan familie. dalam perjalanannya Tuhan, En ook onderweg, Heer, biar dia boleh juga memberkati orang-orang. dat zij ook de mensen zal zegenen. Terima kasih Bapak. Dank u, Vader. Juga dengan Debbie dan Rene Tuhan, Ze ook Debbie en René, dia telah melihat kemuliaan dan kasih setiamu Tuhan. ook zij hebben uw heerlijkheid en uw trouw mogen Dia zien. telah mengalami semuanya ini Ze Tuhan. hebben dit allemaal mee kunnen Dan maken. tiba waktunya dia akan pergi ke Indonesia En de Bapak. tijd is gekomen dat ze naar Indonesië gaan. Pintaku Bapak. En wij vragen u, Heer, Bapak, Vader, Engkau yang mencukupi segala keperluan Debbie dan Rene vul al hun benodigdheden aan, selama Heer, dia ada di Indonesia. zolang zij in Indonesië Bahkan zijn. kembalinya nanti Tuhan, En als ze weer terugkomen, berkat-berkat-Mu akan melimpah Dat uw kepada zegen kedua anak ini Tuhan. ten overvloede zullen Tidak zijn. ada kata kurang di dalam vakansi mereka. En het woordje tekortkoming zullen ze niet kennen tijdens Bahkan de mulut vakantie. mereka En hun mond mengatakan ucapan syukur zal berkali-kali alleen kepadamu. maar 1000-maal dankzegging. Biarlah Engkau yang menjadi berkat dalam segala hal. Laat het zijn dat u de zegening bent in alle omstandigheden. Dalam nama Tuhan In de Yesus. naam van Jezus Christus. Bahkan Timothy dan Ayah, Zo ook Timothy en Aya. kerinduan mereka ke Amerika. Hun verlangen is om naar Amerika te gaan. Engkau telah mendengar doa-doa Timothy dan Ayah U Tuhan. heeft de gebeden van Timothy en Aya gehoord. Tiba saatnya mereka menikmati. En nu is de tijd gekomen dat ze Perjalanan zullen yang mogen indah. genieten van een mooie reis. Biarlah mereka Tuhan Opdat zij melihat keindahan ciptaanmu ini. dat ze de mooiheid van uw creatie zullen zien. Apakah itu di New York Of dat nu in New York atau di is, Los Angeles. of in LA, Bukakan mata mereka ogen en ogen, Heer. sehingga mereka melihat kemuliaan. Opdat zij uw heerlijkheid zullen Dalam zien. nama Tuhan In de Yesus naam van Jezus Christus. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Meskipun Tuhan tak menolongku, meskipun duri dalam dagingku, ku tetap memilih dan percaya dan mengucap syukur. Oh, meskipun doaku tak terjawab, meskipun dagingku
habis lenyap. Ku tetap memilih untuk percaya dan mengucap syukur. Berkali-kali Kau menolong, berkali-kali Kau kuatkan. Dalam rasa sakit Engkau ada, Yesus setia. Berkali-kali Kau menolong, berkali-kali Kau kuatkan. Dalam lembah kelam Engkau ada, Yesus setia. Meskipun Tuhan tak menolongku, meskipun duri dalam dagingku, ku tetap memilih dan percaya dan mengucap syukur. Oh. Meskipun doaku tak terjawab, meskipun dagingku habis lenyap, ku tetap memilih untuk percaya dan mengucap syukur. Berkali-kali Kau menolong, berkali-kali Kau kuatkan. Dalam rasa sakit Engkau ada, Yesus setia. Berkali-kali Kau menolong, berkali-kali Kau kuatkan. Dalam lembah kelam Engkau ada, Yesus setia. Sekali lagi kita berdiri, katakan kepada Tuhan. Berkali-kali Kau menolong, berkali-kali Kau kuatkan. Dalam rasa sakit Engkau ada, Yesus setia. Berkali-kali Kau menolong, berkali-kali Kau kuatkan. Dalam lembah gelap Engkau ada, Yesus setia. Dalam lembah gelap Engkau ada, Yesus setia. Yesus setia. Dalam lembah gelap Engkau ada, Yesus setia.
doa kita tak terjawab. Het is alsof onze gebeden worden verhoord, Heer. Sepertinya kita tidak mengalami bahwa Tuhan hadir. Soms lijkt het alsof God niet aanwezig is. Sepertinya kita ditinggalkan oleh Tuhan. Soms lijkt het alsof we verlaten zijn door God. Tapi ingat, Maar denk eraan, Tuhan selalu ada. God is er altijd. Tuhan selalu bersama kita. God is altijd met ons. Terima kasih Bapa Dank u, Vader, untuk hadiratmu di tempat voor uw ini. aanwezigheid hier op deze plaats. Tuhan Yesus, terima kasih. Heer Jezus, dank u. Engkau yang menjelma menjadi manusia, U bent mens geworden. yang ada di dalam hati kita, En wat in onze harten is. yang ada di dalam pikiran En in kami. onze gedachten, Heer. Terima kasih untuk Roh Kudus Dank u voor uw Heilige Geest. yang selalu mengajar kami Die altijd ons onderwijst. bagaimana kami hidup Hoe we moeten leven. bersama firman. Samen met uw woord. Kami perlu anugerah-Mu. We hebben uw genade nodig, Dan Heer. untuk pagi hari ini kami mengangkat tangan kami. Deze ochtend richten we onze handen naar u. Mari kita angkat tangan kita. Laat onze handen tot God richten. Kami perlu anugerah. Wij hebben uw genade nodig, Heer. Kami perlu anointing yang We baru. hebben uw nieuwe salving nodig, Heer. Pada waktu kami keluar dari gereja Als ini, we hier deze kerk uitgaan, Kau telah memenuhi kami dan herstelt u ons dengan keperluan-keperluan kami. met al onze Bahkan benodigdheden. Kau telah memperbaharui kami. En u vernieuwt ons, Heer. Sehingga kami waktu pulang, Opdat wanneer we naar huis kami gaan, mempunyai damai Dat wij- sejahtera. vrede Kami hebben. mempunyai sukacita Dat we daripada blijdschap hebben. sukacita dari surga. De blijdschap uit de hemel. Kami mau menerima berkat We daripada-Mu. willen ontvangen de zegeningen van u. Karena begitu besar kasih Want Bapa al zo groot was de liefde van de dan Vader. kasih Yesus Kristus En de Tuhan liefde van Jezus bersama Christus, Heer. persekutuan Roh Kudus yang manis Samen met de zoete telah gemeenschap van de menyertai Heilige saudara Geest. dan saya. Die met u en mij zal zijn. Pulanglah dengan kasih Gaat Yesus. huisarts met de liefde van Jezus. Pulanglah dengan kuasa Yesus. Gaat huisarts met de kracht van Pulanglah Jezus. dengan damai Gaat sejahtera dan huisarts sukacita met de Yesus vrede Kristus. en de blijdschap van Jezus Christus, Heer. Diberkatilah Wees pernikahanmu di dalam gezegend nama uw Tuhan huwelijk Yesus. in de naam van Jezus Christus. Diberkatilah anak-anakmu dan Wees cucumu, gezegend uw kinderen en kleinkinderen. bahkan menantumu, En uw schoonfamilie. bahkan anak-anakmu, En uw kinderen. cucumu, Kleinkinderen. pekerjaanmu, Uw werk. usahamu, Uw onderneming. pelayananmu Uw bediening. diberkati oleh Tuhan Dat het gezegend mag zijn door sampai God. Tuhan Yesus Kristus Tot aan zijn datang. wederkomst. Mari kita katakan bersama-sama. Laten we dan samen zeggen. Amen. Amen. Yesus